Nou, ik ben Kirsty, ik ben in behandeling voor een eetstoornis. En het strand is voor mij een plek waar ik gewoon even lekker kan uitwaaien en van mijn hoofd leeg kan maken. Ja, wat ik gewoon heel fijn vind aan een behandelaar is dat er niet zozeer in goed en fout wordt gedacht, maar dat er, als er een keer bijvoorbeeld een week het wat minder goed is gegaan, dat er dieper wordt gekeken van, goh, waardoor komt het nou dat het niet zo goed is gegaan? Wat me echt positief verrast heeft ten aanzien van behandelaar is dat, ja, dat er geen grens bestaat tussen cliënt en behandelaar, maar dat je echt samen de weg van herstel bewandelt. En dat je op moeilijke momenten ook gewoon even een knuffel kunt ontvangen. Gewoon even die warmte voelen om vervolgens eigenlijk weer verder te gaan. Als ik naar de toekomst zou kijken, nou dan mijn grootste wens is eigenlijk een leven zonder eetstoornis. Ja, dat ik gelukkig ben, enerzijds met mezelf, maar ook gewoon in het leven. En gewoon wat meer plezier weer in het leven heb. En gewoon leuke baan, wellicht wel kindjes, leuke vriend, leuk huis op een gegeven moment. Ja, dat zie ik eigenlijk als ik naar de toekomst kijk.